Welkom bij het Fortuin vanavond. Vrouwkesparty, discotheek Fortuin in Meer, België. Er zijn ontzettend veel lekkere wijven binnen. 50 stuks mochten er gratis naar binnen. En de rest natuurlijk. DJ Kikker vanavond. Hier altijd gezellig in België. Het Fortuin, bomvol binnen. We gaan een feestje bouwen. En het is echt super gezellig binnen, volgens mij ook heel druk binnen. Ik hoor iedereen al schreeuwen op de achtergrond. Er komen een heleboel mensen aan. Zo doen we altijd. Een heleboel gekke mensen hier. Goeiedag. Fortuin is toch de bom of niet? Fucking zalig, man. Fortuin is de beste. Meer verkermis, jongen. Meer kermis. Meer kamers. Hey, meer kamers. Wie hebben we hier? Wie hebben we? Dat is Cedric Artsen. Val niet hè, val niet hè. Ik kan zeker en vast niet vallen. Hij gaat alles nog goed. Ja, altijd. Geweldig, geweldig. Mensen, we gaan snel naar binnen. We gaan een feestje bouwen. We gaan even wat vrouwen pakken. Kom mee, we gaan wat vrouwen pakken binnen. Ruud, ik zeg nog tegen jou, weet je wat wij gaan doen? Wij gaan zuipen, jongen. Ja, ik niet. We gaan wat vrouwen pakken. Kijk, gast, ja. Oké, samen vertellen. Ja. Ik weet niet waar ik aan moet denken hoor, maar we gaan snel naar binnen. Oh, daar staat. Kom eens hier. Mensen, even, kom eens hier. Kom eens hier. Jij krijgt zeker alle vrouwtjes mee met je buik. Alle vrouwtjes. En kan je ook buikdansen? Kijk, Even wachten, even deze meneer hier. Buikdansen. Oh. Hoeveel vrouwtjes heb je al gescoord? Hoeveel? 3 vrouwtjes. Maar waar zijn ze dan? Daar zo. De vrouwtjes zijn in het Fortuin. Wij gaan ook snel naar binnen. We zien jullie zometeen binnen. 1 keer per jaar, de zorgen aan de kant. Als vrouw die zit thuis op de bank en ik lig op het strand. Losgaan met mijn maten in het verre buitenland. Lekker vrouwtjes kijken met een pilsje in de hand. Ik zie ze links, ik zie ze rechts. Van Texel tot Antalya en van Roos tot Joret. Ik zie ze links, ik zie ze rechts. Ik krijg er geen genoeg van, ik ben knettergek. Van vrouwtjes. Stop. We zijn nog steeds hier in het Fortuin op de Vrouwkesparty. Wie heb ik hier bij me? Waar kom je vandaan? Cedric Arts. En jij? Erik de Gruiter. En hebben jullie al een vrouwke gescoord? Zeker wel. Jij zeker wel of niet? Nee. Heb je al een vriendin? Nee. Maar wil je wel een vriendin? Wat blieft? Wil je wel een vriendin of ben je niet op zoek? Jawel. Nou, komt vanavond helemaal goed. Er zijn 50 vrouwen sowieso gratis binnen hier. We gaan 20 vibrators uitdelen. Misschien win je er ook wel een. Altijd leuk voor je moeder. Ja. Hoe lang blijf je? We gaan door tot het einde of niet? Ja. Gewoon flink zuipen, flink zat. En dan kruipen naar huis. Ja, met de fiets, hè. Met de fiets. Is altijd gezellig in het Fortuin. Nou, veel succes met de vrouwen. Ja, dank je. En we komen straks even terug. Heel goed. Focus. Kijk eens naar een mooi vrouwtje. Waar kom je vandaan? Van Minderhout. Waar? Van Minderhout. En hoe vind jij het hier? Wat? Hoe vind jij het? Ja. Super gezellig. Ja, geweldig. Volgende week weer. Volgende week zit ik in Nederland. Nederland. Daar komen wij vandaan. Nederland. Je hebt een mooie stok. Even zwaaien. Ja. Hallo vrijgezel. Hallo. Even dingen. Draai even om voor de camera. Guus Meeuwers. Alles goed? Ja, alles goed? Ben je vrijgezel? Ja, nog even. Nog even. Nu kan het nog. Nu kan het nog. Het is Vrouwkesparty. Geef mij eens een kusje dan. Ja. Kijk. Ik krijg er ook één terug, hè? Jij krijgt er één terug.
Mag ik door jou geopereerd worden? Ja, van mij wel. Jij bent de lekkerste zuster die ik ooit heb gezien. Dat is mooi. Ja. Een klein spuitje. We gaan even zwaaien. We gaan zwaaien met de vrijgezellen. Wil ik nooit last van Nijmegen. Maar de mensen en Braben. De wereld gaat dicht. En we zijn in Fortuin. Daar is het een feest. Brabant, Limburg. Limburg. Nee, Brabant. Brabant. Even meezingen. Ja, weet. In het wild heel stad. Eigenlijk nooit van hebben gehad. Maar de mensen Brabant, de wereld gaat heel. En dan denk ik aan Brabant. Want Brabant nog leven. kan je nog wel zingen? Hey, zit ik kwijt, mannen. Oké. Meezingen. La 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 la. La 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 la. Come on, you red! La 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 la. De diehard van de Fortuin, elke week aanwezig. Ja, altijd. Altijd feest. Ja, altijd. Vrijgezellen, hoe vind jij het hier? Ik vind het best gezellig eigenlijk. Waar kom je vandaan? Wernhouts, ja. We gaan even meezwaaien. La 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 la. Ja, la la la. Het is weer gezellig, we gaan springen! Nou, we lopen hier op dit moment met 3 camera's in het Fortuin rond. Waar komen jullie vandaan? Zundert. Kijk, een hele mooie sticker. En waar kom jij vandaan? Ook Zundert. Zundert. Daar ligt een andere discotheek, maar daar zullen we het maar niet over hebben. Ja, hou maar op over Stuyvesant. Hou maar op, hou maar op. Het is hier altijd gezellig in het Fortuin, of niet? De eerste keer dat ik hier kom, maar ik vind het helemaal te gek. Heel mooi, veel vrouwen, gratis vibrators voor alle vrouwen. Kan niet beter. Je kunt beter zelf doen dan vibrators. Nee, je moet aan die vrouwen vragen. Wil je een vibrator of wil je liever een vleeslolly? Kom maar mee naar de wc. Dat klopt, dat klopt. Ja, even de gulleboom en klaar. Dat klopt zeker, zeker, zeker. We hebben hier nog iemand, waar kom jij vandaan, Zundert? Ik kom uit Rotterdam! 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 Mensen, we hebben hier iemand van de Bayer Beach Club Rotterdam. Hoe vind jij het om in België uit te gaan in Fortuin? Helemaal te gek! Mensen, we zijn nog steeds in het Fortuin, discotheek. We staan hier op de 2e verdieping. Hij gaat het bier bij krat hier.
Welk? Zuipen jullie zoveel dat jullie een krat moeten bestellen? Dat is goedkoper, hè? Goedkoper, kijk. Echte Belgen lijken we Hollanders. Een krat is goedkoper dan een los flesje, dus dan bestellen ze een krat. Mag ik vragen wat een kratje bier kost? 40 euro. Is geen geld, dat is niks. Gratis. Dat is bijna gratis. Bijna gratis. Flink zuipen. En hoe lang doen jullie met een krat? Niet lang. Heel lang. Niet lang. Niet lang. Nee, dat is rap. Dus binnen een half uur weer een nieuwe krat bestellen. Ja. Wat vind je ervan vanavond? Veel vrouwkes. Ja. Wat is nou beter, die biertjes of de vrouwkes? Te veel vrouwtjes en te veel biertjes. Allemaal in één. Allemaal goed, hè? Hey mannen, volgende week weer Fortuin. Dat weten we nog niet. Ja, zeker. Meer kermis. Zeker komen. Wij komen elke week naar Fortuin. Voor het plezier. Elke week vaste klanten. En nog steeds geen vrouwke gevonden. Jawel, maar we moeten het best doen, hè. Jij hebt elke keer dat niet, hè. Nou, veel plezier verder. We gaan naar beneden. Zuipen. Even atten. In één keer. Dankjewel. 3. Even atten. Jij ook, hè? Jij ook, hè? Maar ik zuip niet. Ik moet rijden. Voor mijn collega. Doe mee. Zuipen. Atten. Kijk eens aan. Hij gaat op. Wie is het beste? Bijna helemaal leeg. Oh. Kijk die kleine mannen gaan. Op de hardstyle muziek. Wat een mos. Even boeren. Lekker. Kijk eens aan. Nou mensen, veel plezier. We gaan naar beneden. Tijdens Fortuin. Peter kennen niet. Dit was het weer vanuit discotheek Het Fortuin in Meer. Het was een supergezellige avond, nog steeds eigenlijk heel gezellig. We gaan nog door tot 5:30 in de ochtend. Dat is wat anders dan in Nederland. En het was hier één groot gekkenhuis. Alleen maar gezellige mensen, één groot feest. Iedereen is strontbezopen. Veel mooie vrouwtjes. Tijd om naar huis te gaan.